De vlaai van de week wordt u aangeboden door Kloet, de echte bakker. Welkom beste kijkers bij weer een aflevering van In Beeld. En ik zit vandaag aan tafel met 4 dames. En we gaan het hebben over kunst, om precies te zijn keramiek. Ik ga even de gasten aan u voorstellen. Links van mij en voor de kijkers thuis rechts, Jos Bekkers. Ja, Jos, klopt. welkom. Dankjewel. Jij komt al heel lang in dit pand, hè? Ja, al jaren. Al jaren, hè? 40 jaar, hè? Nou, geen 40, 40, maar wel 25 plus. Oh, 25 plus. Oh, we Ja. hebben er wel eentje die 40 jaar, maar daar kom ik nog vast wel, Ja. ik vast wel bij. Ja. Hè, en ja, voor de kijkers thuis, want in dit pand, want wij zitten in hetzelfde pand. We zitten in de Bandelthof. Nou, we hebben het over cursuscentrum de Bandelthof. Daar worden allerlei cursussen gehouden, onder andere keramiek. En ik heb allemaal keramische dames hier aan tafel zitten. Maar daar zit ook de studio van Sol 2. En naast Jos zit, welkom, Thea. Jij bent geen cursist, ooit misschien wel geweest hier zo, dat weet ik niet. Maar jij bent eigenlijk jij geeft les, hè? Ja, ik geef Keramiekles, hè? inderdaad les. Je geeft les hier, hè? Ja, ik heb Maar je doet nog inderdaad- meer dingen, hè? Ja, ik heb in ieder geval ooit keramiekcursus opgestart hier. Dat zal ongeveer 40 jaar geleden zijn, denk ik. Oh jee. Ja, Ja. dat is lang geleden. Ja. Henny, welkom. Dank Henny je. Moors. Ja, Hoe lang kom jij hier over de vloer? nou, ongeveer net zo lang als Thea. Dus bijna 40 jaar. Bijna 40 jaar. Ja, Oh, ja, ja. 40 jaar geleden. Ik kom hier ook al 40 jaar over de vloer, hoor. Ja? Ja, dat is echt waar. Want dit gebouw heeft nog een bestuur. En daar zit ik in. Al vanaf de 80er jaren, 6 of 7. Ja. Voor hangt een plaat wanneer het... 89. 89. Nou, in Hernieuwde. in 88 ben ik er bijgehaald. Ja, ja. Dus ja, toen waren we nog... Ja, ik tenminste wel, was toen nog jong en woest aantrekkelijk. En jullie zijn het nu nog steeds. Maar bij mij is er een beetje afgegaan. Ja, Jos. Ja, echt waar. Echt waar. Ja. Nou, en tot slot. Er stond Lianne, maar jij zegt nee Tom, dat gaan we niet doen. Het is Lianne. Ja, Want Lianne. naar Lianne luister ik niet. nee. Dat is te Hoe- chic. Dat is Ja. te lang. Hè? En hoe lang kom jij hier al? Ik kom van 2003. 2003, dus je Heb bent ik- een jonkie. Ja, ik heb eerst een paar jaar getekend en geschilderd. En ik wilde eigenlijk naar de keramiek, maar er was een ellenlange wachtlijst. Ja. Dus toen ging ik eerst wat anders doen. En toen ben ik in 2006, denk ik, bij Thea begonnen. Ja. Aha. Ja. Je hebt dus 3 jaar op de wachtlijst staan. Want Thea, ik ga naar jou. Ja, Er is nog steeds een wachtlijst, hè? alweer. Ja, inderdaad. Want keramiek is heel populair de op dit 14e moment. of de 15e september beginnen de cursussen. En als mensen nou heel erg geïnteresseerd zijn, zeggen, we willen ook keramiek doen. Ja, het is op zich niet fout, net als Jan, om dan toch te zeggen van... ik ga eens kijken wat het allemaal is. En dan, je kunt altijd kijken of je op de wachtlijst kan. Ja. Er zijn 3 groepen. En er de zijn al 3 wachtlijst is groepen. Oh, niet bij iedere groep even lang. Ja. Dus dat maakt nog wel verschil. Leg eens uit, waarom 3 groepen? Iedere groep heeft 10 personen. En ik wil niet verder gaan dan meer dan 10 personen om daar les aan te geven. Oké, en die alle 3 groepen zitten vol. En die zitten alle 3 vol, ja. Holy moly. Ja. En de mensen die dan op jouw cursus zitten, die komen allemaal van echt of is het... Nou, Jos komt van echt, Lian komt van Pij, dat is ook nog net niet Ja, echt. Ja, En Helly komt helemaal uit Herkenbos, al 40 Herkenbos, jaar. Henny. Ja, Dan blijf ik bij jou hangen. heel ver weg, ja. Hoe kwam dat? Herkenbos? 40 jaar geleden ook al? Ook al, ja. ja. Met dezelfde auto, hè Helly? Met dezelfde auto ook. Ja, De meen je dat nou? ja. Wat voor auto is dat dan? Een bestel eend. Oh, geweldig. Ja, ja. Geweldig. Dus, En er is nog steeds dezelfde motor en alles.
Nee. Is wel alles een en ander vernieuwd. Want dat is Ja, wel... ja. Ja, ik snap best... Maar hij rijdt vanzelf hier Ja. naartoe, hè. Dus, ja, die weten we. Die weten we. Die heb je ook. ja. Daar kan geen Tesla tegenaan, hè? Nee, die rijdt hier nee. naartoe. Maar ik snap waarom jij een eend hebt. Want uiteindelijk is de eend ooit gemaakt, ontworpen om een mandje eieren over de akker heen te kunnen rijden zonder dat die eieren zouden breken. Dat is echt waar. Oh, kijk, de goede auto. Kijk er maar naar. Dat heb je natuurlijk ook met keramiek, want keramiek, is dat, ik ga naar die auto, Jan, is dat kwetsbaar? Ja, dus breekbaar. Het is gebakken klei. Ja, Het breekt. Het is het allerzwakst op het moment dat die klei gedroogd is. Dus voor het bakken, dan is het zwakst. ja, Het moment dat het snelste breekt en stukjes verliest. Ja. ja. En als je dit op een steen laat vallen, is het kapot. Of met vorst moet je binnenhalen, want als er vocht in komt, dan breekt het. Ja. Dan breekt het, ja. Nou staan hier een aantal dingen voor me. Hè. En we hebben hier nog veel meer staan. Die hebben er heel op meegebracht. En ik hoop dat er iets mag blijven staan. Want ik vond het kastje zo kaal daar zo. Maar daar moeten we het maar eens over hebben. Hè? Ja. Maar wat ik hier nou voor me zie staan. Daar zie ik net of er barstjes in zitten. Ja, dat is raku gestookt. Raku. Ja. Ja, Dat is een speciale glazuurtechniek. ja, Dan is het eerst biscuit gestookt, dan is het wit. ja. En dan ga je op de stukjes waar je die gebarsten, blinkende stukken, daar doe je een glazuur op. Ja. En het donkere, daar doe je niks op. Dan gaat hij in een oven buiten, dat doet Willem, de man van Thea. Die Ja. stookt dan Ja, ik ken Willem ook wel hoor. een oven flink op. Ja, En dan komt het er eigenlijk rood gloeiend uit. En dan gaat het eerst even aan de lucht. Dan gaat het kraken. En dan bepaal je een moment en dan gaat hij in de zaagselton. Ja. En dat zaagsel, dat gaat in de brand. En daardoor krijg je die donkere stukken en die zwarte Nou, groefjes. ik vraag het voor de kijkers thuis. Ja, ja. Want ik heb zelf best wel wat thuis ook. Ik ben er dol op. Ik heb altijd veel van de leihannen. Ook Oh ja. hier, die kennen jullie ja, allemaal ja. vast wel. Dan heb ik toch wel wat werk staan. Er is ook één werk bij speciaal voor mij gemaakt. Hè? Dat moet Ja. ik zelfs voorstellen. Maar ik vind het schitterend. Ik hou ervan. Maar als mensen denken, ik heb zeg maar een moeder eend met 3 kleine eendjes op mijn tafel staan. En heel veel mensen denken dat we die gelijmd hebben. Maar dan moet je dat inderdaad uit gaan leggen dat dat gewoon een techniek is. Maar dan kijk ik naar deze mooie, mooie rode. Wat zijn het? Kerstrozen? Nee, wat is het? Wat zijn het? Klaprozen, denk ik. Klaprozen. Het zijn wel rozen. Klaprozen. Dat is niet met die techniek gedaan. Wie heeft die? Heb jij die gemaakt? Nee, die heb ik niet gemaakt. Heeft Heb jij ook? Oh jee. Dan ga ik aan haar vragen. Ja, Maar dat is een ander procedé. ja, dat is gewoon glazuur. Gewoon glazuur. Ja, poederglazuur. Wij gebruiken veel poederglazuur. Je kunt ook kant-en-klaar in potjes gebruiken, maar dit is poederglazuur. Ja. Maak je aan met water en pegyatine. Een stofje dat het wat beter hecht. Ja. Ja, dan moet je dat erop doen. En dan hoop je maar dat het een mooie rode kleur wordt. Want soms wordt het minder. Ja. Maar is het nou zo dat ik... ik kom op les. En hoe lang duurt zo'n les, Thea? 2,5 uur. 2,5 uur. Is dat zo dat ik begin en om 2,5 uur later heb ik dat staan? Of doe je daar meerdere lessen Nee, over? dat is een beetje verschillend hoor. Er zijn ook mensen die echt super snel zijn, maar dit is ook een beetje samengesteld werk. Hè, Jan? Ja. Misschien is het wel leuk als je het verhaal vertelt. Samengesteld werk. Ik hoor iets nieuws. Vertel maar hoe je dit hebt laten gebeuren. Nou ja, in 2014 ging mijn zoon studeren in het buitenland. En ik was een beetje melancholiek. En hij studeerde geschiedenis. En hij gaat vertellen over de poppyfields. En toen dacht ik, En toen kwamen ze gewoon ineens uit mijn vingers. Ja. Ging ik die maken, ja. En dit waren er, die kan ik niet op een pen zetten, omdat ik het halsje niet goed heb gemaakt.
En toen dacht Moet ik, je niet zeggen, ik maak er een we knippen vaasje. het er niet uit, maar Ik je mag maak het er nooit een meer zeggen. vaasje onder en dan is het ook goed. Dan zie je het niet, hè? Ja, dan is het daarom. opgelost. Ja. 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 Dus Dus zo net is als je het. schildert, schilderij is niet helemaal goed. Ze doen gewoon een dikkere lijst omheen. Ja. Zien ze het ook Ja. niet. Goed. Dan ga ik naar jou hoor. Staat er nou iets bij wat jij wel gemaakt hebt? Jawel, Waar? die- Daar. Ja, je Die draait zo. 2 dingen. Die twee. Op die dat twee- kastje. Ik weet niet of dat... Ja, ja? en daar staat nog een grote vaas. Die En is een ook hele van grote mij. vaas. Ja, kijk, we gaan, de camera die gaat nou zo... Je wordt helemaal zo mooi meegenomen. Nou, die grote vaas zien we nou. Ja, daar zoomen we op in. Ja, schitterend mooi, ja. Nee, En die dat- niet. Die andere. Die niet, die andere, die daar rechts Die staat. andere, Ah, ja, die groene. Ja. Oh, die groene. Ja. Ja, dat kunnen hun niet weten. Hè. Nee, Ze zijn allemaal even mooi. Maar de basismateriaal is klei. Is dat chamotteklei? Wat voor Ja, klei gebruiken Ja, we? dat is chamot, hè. Ja. Maar die heb je dan... Die denkt, die topsmees, die weet er niks van, in maar die- fijne, nee. hele fijne klei. Ja, Ja. je weet er veel vanaf, denk ik. Hè. En je hebt wat grovere klei. Ja. En de ene werkt liever met hele fijne klei. Ja. En dat is ook mooi om gezichten te maken of zo. Maar soms voor potten of grotere stukken Ja. is iets grovere is, ook mooi. Is ook mooi, hè? Ja, ja. Ja. Ja, chamotteklei. Ik heb in mijn leven meer broodjes klei in mijn handen gehad dan jij. Oh, ja, dat Nee, geloof ik. ja. Ik heb daar vroeger gewerkt bij een bedrijf wat dat Oké. al de handenarbeidmaterialen Oké. verkocht. En ik was, ik was van de klei en van de Sudan en Smyrna-gaas. Dat was mijn afdeling. Ja. Dat waren allemaal zeg maar in de tijd welverleidsters. Zegt de naam jou iets? Welverleidsters? Ja. Ja, voor vroeger. En die hadden van die handel-arbeid-lokalen allemaal. En ja, die bestelden bij ons. Er was maar één leverancier. Was van in de tijd wat veel welverleiders waren verbonden aan de Zonnebloem. De Zonnebloemintendant. En ik werkte daar bij de Zonnebloemintendant. En ja, dan kreeg ik die bestelling. En dan hadden ze van alles leer en verf. Maar dat was mijn afdeling niet. Ik ging over de klei, de chamotteklei. En over het Smyrna en het Soedangaas. Oh, en het Beiersbond. Wacht, Beiersbond. kijk. Ja, in rood en groen. Ja? Even, niet vergeten. Nou, vandaar dat het... Ja. Na de rand ben ik overgestapt naar het emailleren. Toen mocht ik emailleerspullen doen. Ja, heb ik zelf ook een overtje. Ik heb nog steeds het overtje trouwens. Kijk. Dus ook zelf gedaan. Ja. Ik heb zelfs demonstraties gegeven op de Henri Dunant. Echt waar. Ja. Vaak mijn vingers verbrand trouwens hoor. Met het tegen-emailleren. Hè. Dan moet je... Oh, ja. Ja. Maar goed, we gaan het niet over mij hebben. We hebben het over keramiek. En jij zei het net al. Dan gaat het in de oven. Die stookt Thea op. Dat is de oven. En dan moet ik de kijkers even uitleggen. Dames en heren. Die oven die hier staat, zijn er 2. Als ze die aanzetten in het begin, dan konden wij er nog maar een zwart-wit uitzenden. Dus toen hebben we maar een hele aparte groepenkast laten maken. Zodat wij geen last hebben als de oven hier in dit gebouw aanspringt. Want die wordt heet. Hè? Hoe heet wordt die dan? Ja, die wordt heet. Wat praten we dan? Welke temperatuur hebben we dan? Ja, dan hebben we minimaal 1000 graden. En als ik dat porselein wil stoken, dan is het 1260 tot 1300 graden. Dat is enorm, hè? Dat is nog wel warm, ja. En dat staat er soms 2 dagen in of zo, hè? Ja, Of- nee, dat valt op zich wel mee. Ja? Ik reken altijd een dag voor het hele proces. Dus het opstoken moet langzaam. Ja. Zeker met klei die nog niet een keer eerder gestookt is. Dan moet je het langzaam doen. Want anders dan kan die schok van de temperatuur... die zorgt ervoor dat die klei alsnog kapot kan gaan. Ja. Maar wanneer je boven de 500 graden bent... mag je één ruk doorstoken. En dan ga je tot... Meestal stook ik tot 1060. Tot 1060. Henny, jij gaat naar de 1200 natuurlijk, hè? Jij bent, ik zie jou echt Herkenbos een Dat kan, 1260 graden dat kan, type. ja. Ja. Ja, dat laat ik aan Thea over. Dat is het aan Thea. stoken, Dat hè. overleggen we samen. hè? Ja, ja, Nee, ja. maar je maakt dus eerst het werk. Dat maak je wel eerst van tevoren. Is het niet zo dat je zeg maar eerst een stukje bakt, dan weer terugpakt, weer eraan verder gaat? Dat Nee, werkt met zo die niet? grote vaas bijvoorbeeld, dan begin ik in een gipsvorm. Ja, Een half bol. En dan begin ik het en dan bouw ik die vaas op tot de gewenste hoogte met ringen. Met rolletjes, ik bedoel rolletjes van klei.
Ja. Tot de juiste hoogte. En dan als ik denk, ja, nou is het goed. Nou is de vorm goed. Want Ik zie je kijken. Maar de steeds kijkers zien kijken. niks. De mensen, wij kijken naar die vaas. Oh, en ja, de mensen ja. denken, over welke vaas zouden ze het Ja, hebben? ja. Nou, dat is die vaas die we net even Ja. verkeerd in beeld brachten. We dachten Ja. dat Jos die gemaakt had, maar jij hebt die Ja. gemaakt. Het is een herkenbossen Ja. vaas. Dus Kun je ook zien? heel goed kijken en kloppen met zo'n plankje. En tot hij de juiste vorm, of dat je hem zelf goed vindt. En dan komen de rolletjes erop. En vastgeplakt. En dan daarna glazuren. Dus dan, We gaan die vaas gewoon even in beeld brengen. ja. Dat ga ik nou even vragen. Kunnen we die vaas in beeld brengen, beste mensen van de regie? Kijk, daar staat hij. Even weg, anders zie je mijn oor. Nee, dat is hem dus. Ja. Die is dus in lagen opgebouwd, zeg je. Met rollen klei. Ja. Met rollen klei. Ja. Maar kun je die ook als vaas gebruiken? Nee. Ja, je kunt er wel droge dingetjes in Maar zetten. je kunt er geen water in doen. Nee, zo heb ik hem niet geglazuurd. Nee. Maar als je hem glazuurt wel. Bepaalde glazuur wel, ja. Ja. Aan een bepaalde vanis. Als je hem van binnen vanist Ja. met een bepaalde vanislaag, dan kun je er wel water. Maar hoe kun je nou zo'n vaas van binnen nog vernissen? Met een borstel en gewoon vanis. Erin gooien en dan een beetje schudden. Ja, of met een borstel. Ja? Ik zie het. Dat doen we gewoon zo. Een beetje Ja, schudden. Dat kan, maar die vaas van Henny is gewoon echt als object gemaakt en niet als een Nee. gebruiksvaas. En je zou altijd een glazen pot erin kunnen zetten Ja. of heel stevige plastic waar je het water in doet. Dan kun je het probleem oplossen als je gladiolen erin wil zetten. Maar Of ik een toch niet dat ander Henny dat... vaasje erin. Nee, wel, dat is niet ja. de bedoeling. Dus, Nee, dat is echt een kunstwerk. Hè? Ja. Ja, Maar ja, ja. ieder stuk moet sowieso. Ja, soms kun je functionele kunstwerken hebben, maar in de regel moet je niet afgeleid worden door een enorme bos bloemen die erin staat. Nee, Want nee. dan gaat de aandacht gaat weg van... Ja, het heeft deze vaas niet nodig in ieder geval. Nee, maar nee. inspiratie was wel de natuur, de wortels van bomen op een wandelpad. Die zitten dus op de vaas. Dat was inspiratie voor deze vaas. Oké, ja, nou hebben we het eigenlijk nog niet gehad over de inspiratie. Maar Ja. Lian, Ja. waar haal jij je inspiratie vandaan? Nou, ik ben wel... Mij fascineert hoe die klei werkt, hoe het breekt, hoe het... Als je hem bijvoorbeeld moe maakt, wat doet hij dan? Brokjes maken, stukjes maken. Barst die? Als je er met een verfbrander op gaat, hoe barst die dan? Dat vind ik gewoon op het moment heel leuk om te doen. Gewoon eigenlijk experimenten van wat doet die klei dan zelf? Hoe krijg je een rare of een mooie buitenlaag? Ja. Oké, maar kijk, wat we hier over de klaprozen, was jouw inspiratie ook een beetje jouw zoon, hè? Zei je, jouw zoon. Ja. Maar staat er hier op tafel nog meer werk van iemand? Wat ik hier heb, dit bijvoorbeeld. Allemaal voor mij. Allemaal van jou. Kijk, deze twee die zitten we al heel de tijd aan te kijken. En die luisteren goed. Ja. Zijn dat ook kinderen van jou of niet? Nee. Oh. Ja. Het zijn er eigenlijk 5. Ik heb er 2 meegebracht. Deze twee, die kijken met enige verbazing. Het zijn een beetje zo'n Tibetaantjes, hè? Ja. Ja. Ja, van die monniken. Ja. Van die monniken. Dat is ook de kleding die ze... Hè? Ja. Maar dan maakt het niet uit dat je dan een andere kleur... Want normaal hebben die zo'n oranje-achtig... Anders, als je allemaal dezelfde hebt, dan is het een beetje saai. Klopt, Ja. is het saai. Maar, nee, maar het is... is het nou zo, Thea, als de mensen op jouw cursus komen, hè, 14 september, dan stromen er ineens hier 30 man binnen. Nee, 3 kwartier achter elkaar. Ja, precies. Hebben die allemaal een idee wat ze willen gaan maken? Of ontstaat dat... Een beetje verschillend. Als ze dan heel lang komen, dan zitten ze wel vaak zo dat ze thema's hebben. Hè. Jan is inderdaad heel erg gefascineerd door de relatie mens en klei. Dus ik doe wat en wat gebeurt er en daar reageer ik weer op. Ja. Henny heeft dat ook wel een beetje. Henny heeft inderdaad ook vaak de inspiratie in de natuur en de wortels en de Stengels, Ja, dat is ook. zaden.
zaaddozen. Ja. Bodemrelief. Dat ken ik al heel lang van. Dus wij weten ook wel een klein beetje van elkaar. Ik weet wat jij leuk vindt. En jij komt met je vragen van... God, zal ik dit gaan doen? Hoe pak ik dit aan? Dus dat is een beetje een wisselwerking tussen ons. En voor mensen die nieuw komen, daar heb ik wel een vast programma. Ik vind het altijd fijn dat iedereen de basistechnieken een keertje gedaan heeft. Hè? Want dan kun je er ook van de baan dat iemand weet waar je het over hebt. Als je zegt van, we gaan iets opbouwen met kleirollen. Ja. Je moet dat ooit gedaan hebben. En we gaan iets opbouwen met platen. Dat moet je ook een keer gedaan hebben. Massieve vorm maken. Uithollen is ook zo'n techniek. Ja, er zijn er nog wel een paar. Ja. Maar dat is eigenlijk de basis waar we mee beginnen. En daarna is het eigenlijk wel redelijk vrij. Ja, toch vind ik zelf altijd. Ja, ik kan me nog herinneren. Toen ik daar werkte hadden we zeg maar... van die pottenbakkersdraaischijven. Hè? En was er eentje was kapot. En die stond maar in een hoekje. Toen zei ik, nou god, mag ik die dan hebben? Want ik kan kijken of ik hem thuis kan maken. Maar ik had een hele handige broer. Dus, en toen ben ik daar aan begonnen. Maar dat is weer... Is dat nou eigenlijk dezelfde techniek? Het is dezelfde klei in principe. Ja. Maar in die klei zit dan meestal geen chamotte in. Of in ieder geval geen grove chamotte. Nee, ik had een pottenbakkersklei. Klopt, die is heel fijn. Ja, dat is de pottenbakkersklei. Toevallig zelf nog een week gedraaid, 2 weken geleden. En, dus ik kan het ook, ik doe het ook wel eens. Ja. Maar het is voor mij, ik vind de vrije vorm, hè, dus wat we hier als cursus geven, vind ik eigenlijk interessanter dan het draaien. Draaien is echt een techniek. Ja, ik vond het best wel moeilijk. Het is een beginnen. Je denkt, ik ga het even doen. Maar ja, naarmate je hoog komt, begint het te zwieberen. Ja. En dan beginnen we weer opnieuw en nat en zit helemaal onder. Maar uiteindelijk... Ja, ik woonde toen nog thuis, dus mijn moeder had er de ellende van. Ik niet. Hè. Maar, nou is er... nou hebben we... wanneer hadden we nou de open dag? Is dat niet 31 augustus? Hadden we de open dag gehad, hè? Was best wel druk. Ja. Ik dacht van nou, dat gaat het niet worden met de Grand Prix in Zandvoort. Maar jullie hadden dat slim gedaan. Van 11 tot 3. Klopt. Was druk, hè? Ja. Jouw werk stond er ook, hè? Ze konden er bijna niet vanaf blijven. Is dat stevig genoeg? Want ik zag mensen soms dingen pakken. Ik wil kunst ook voelen. Ja, het is 2 keer gebakken. En dan is het toch stevig. Alleen soms uitstekende dingen, die zijn fragiel. Ja, ik weet niet, we kunnen het niet in beeld brengen, maar wat je daar hebt staan op dat hogere tafeltje, ik weet niet of ze de regie dat in beeld kan nemen, wat daar staat. Dat gaan ze me nu vertellen of ze dat kunnen doen, daar zo. Op het hogere tafeltje, daar staan 2 vrij hoge dingen met... En dat linkse lijkt mij vrij broos. Nou, het valt mee. Ja? Het is nou vrij stevig, toch wel. Ja, toch wel. Maar als je stoot, dan... we laten eens een aantal foto's de revue... Oh, we gaan er nu even naartoe draaien. We hebben veel verder naar links camera. Ja, dat zijn potjes. Die kunnen wel een stootje hebben. Die potjes daar zo. Maar we gaan een aantal foto's de revue laten passeren. En dat ga ik nu aan de regie vragen om dat te doen. Want daar hebben we. Dat zijn diezelfde potjes die hier ook staan. Ja. Is dat dekseltje los? Ja. Ja, dus... Oké, dan gaan we verder. Hè. Dit hier. Ook jouw werk? Nee. Voor mij, ja. Allemaal voor jou? Ja. Zit jij in alle 3 de groepen of zo? Nee. Oh. Ik heb veel foto's, geloof ik, ingestuurd. Ja. Nou, we gaan verder met de foto's. Ook voor, die is al heel oud, voor mij. Een hele oude. Maar dan zie je al, dan was ik al bezig met die structuur, dat kraken en dat brokjes en hoe dat werkt. Ja. De volgende foto gaan we kijken. Ja, die heb ik eens gemaakt, geboetseerd van een naaktmodel. Oké. Ja, dat was wel heel apart om te doen. Dat lijkt me ook wel, ja. Nou, kijken of we nog meer foto's hebben. Ja, dat waren ook 2 naaktmodellen. Ja. Ja, naast dat kraken vind ik zo een beetje gekke figuurtjes wel leuk om te doen. Ja. En deze zitten bij mij in de tuin op het vensterbankje van het tuinhuisje. Hoe groot zijn die? Zo.
Oh, dit is niet Die een zijn halve niet meter, groot. een Nee, halve die meter zijn groot. klein. Die zijn Die niet zijn groot. klein. Ja. Nou, dan hebben we... Maar dat is minder kwetsbaar. Hè? Dus daar kun je wel aankomen. Dat mag je al voelen. Maar mag je gewoon vastpakken. Hier, kijk, hier zijn ze nou. Ja. En die 2 heb ik hier staan en die andere 3. Maar die 2 koppen of hoofden daarachter, horen die daarbij? Nee, hè? Dat lijkt me ook. In ieder geval is dat wel een... we zitten wel in Azië of zo die kant op, hè? Of Ja. in Afrika. We zijn een endweg daar zo. Ja. Mooi. Ja, ik hou ervan. Dat mag je best weten, ik hou van de kunst. Ik had eigenlijk mijn beeldje mee moeten nemen, mijn zus kunnen wisken, weet je nog? Och, heb je het Wisken, het vergeten? strikje is Oh. kapot. Het Nee, dat strikje is weet ik, ja. kapot. Toen had ik Thea gebeld, ze kun je... Ja, het is een heel mooi beeldje. Och, En dat, je kent Wiske, die heeft zo'n strikje Ja, ja, en één is afgebroken. En daar erg ik me kapot aan als ik dat dan zie. dat is En ik heb het ook niet meer uitstekende gevonden. delen. Hè. Dat Ja, is moeilijk. nou, en dat is zo vervelend. Ja. En, maar Thea Komt zegt, goed. dat kan ik wel maken, Tom. En dan is Ik ga het het net zo. proberen. Of Ik dat ga het en proberen, anders Tom. maak je een heel nieuw strikje. Dat zou Je kunnen. toch, Ja. hè? Misschien van de Ik peperklee. Ja. Ik geef het je. Ik geef het wel jou, jij maakt Komt het voor goed. mij, want het was best wel een mooi beeldje. Nou, een open dag hebben we gehad. Waren daar nog mensen bij die zich zeggen, oh, dat wil ik ook wel? Er zijn zeker mensen die interesse hebben. Maar ik zeg al, op het moment is het even wachtlijst. Even wachtlijst. En daar komen altijd weer plekken vrij. En zelfs Jan heeft wel even moeten wachten, maar bij jou is het ook gelukt. Ja, maar, hè? als, maar als er allemaal 40 jaar bij zitten, dan kan die wachtlijst wel eens heel lang worden, die wachttijd. Er zijn ook wel weer mensen Jij bent die... niet weg te branden, hè? Jij ook al nee, niet. nee, ik ga ook niet stoppen, want het is dan altijd een uitdaging, is dan altijd leuk om te doen. Ja, Ja, en het is ook gezellig. En Ja, gezellig. ja, op een Fijne gegeven moment sfeer, word je, ja, ja. Ja. krijg je ook een leuke sfeer binnen de groep. Ja. En ook als nieuwe mensen erbij Dat komen. dat zie ik wel, Ja. hoor. Want als ik dan hier voorbij loop, dan zie ik door het raam nu bezig. Maar er zitten ook mannen bij. Niet zoveel. Niet zoveel. Eén mannen. Hè? Eén man. En ze heten allemaal... Kik heet hij toevallig. En die heten allemaal Kik. 1 mannen en die heten allemaal Kik. Ja, ja. Ja. En, maar het hoeft toch niet iets typisch vrouwelijks te zijn? Nee, het is het helemaal niet hoor, maar ja, wat ligt er aan? We hebben wel vaker toch mannen erbij gehad een paar jaar. Ja. Weet je Ja, ook alweer? wij- Henny heeft meegedaan. En Ron was ook een hele goede cursist, ja. En die vriend van Henny. Oh, weet je Kees, hoe? weet nee. Oh, ik ben even de naam kwijt. Ja, Maar dat, Maakt niet uit. Ja. het is eigenlijk wel gezellig als er ook weer eens mannen mee gaan doen. Wat meer mannen mee gaan Fijn dat Sol 2 dan in het gebouw is gekomen. Want bij ons zijn bijna allemaal mannen. Hè? Bij jullie zijn veel mannen, en ja. Wat voor Ja. mannen. Hè? Ja. In het gebouw hebben we dus keramiekcursussen. We hebben een studio. Wat vindt er nog meer plaats in dit gebouw? Nou, hier zijn vrij enthousiaste edelsmeedgroepen. Die worden hier ook aangeboden. En we hebben de docenten is Janine Berber op dit moment. Oké. Josie Vaas is helaas moeten stoppen vanwege gezondheidsredenen. Maar Janine heeft het overgenomen. En die gaat dat gewoon 1 of 2 keer meer aanbieden dan het vorig jaar. Dus we kunnen continueren. Is daar ook animo voor? Er is zeker veel animo voor. Maar ik geloof dat er ook nog wel wat mensen zouden kunnen starten als ze dat willen. Ja, maar mag ik daar nog wat over vragen? Of zeg je, Tom, Nee, ik heb doe heel maar, dat is verstand. goed. Want dat lijkt me een hele kostbare hobby. Het goud en het zilver op zich is natuurlijk niet goedkoop. Maar wat wel heel leuk is, dat je oud goud en oud zilver, en dat is toch iets wat veel mensen nog wel ergens in een la hebben liggen, kunt omsmelten en nieuwe sieraden van oké. kunt Maar, maken. gaat dat omsmelten in die oven van 1260 graden of niet? Nou, dat kunnen we veel makkelijker. Ja? Nee, met de brander en zo'n bakje. In een bakje. En je hebt gelijk resultaat, je smelt het en het wordt vloeibaar. En dan heb En je je... giet het in een koker bijvoorbeeld. Ja. Dan heb je een staaf en met die staaf kan je aan de gang. Ja, want daar staat zo'n een of andere trektafel. Ja, trekbank. En is dat om dat helemaal uit te rekken? Ja, uiteindelijk kun je van een dikke staaf kun je een flinterdun draadje maken. Als je maar genoeg geduld en tijd hebt. Ja. En ruim, dan weet ik hoe lang die draad moet zijn, Jan. Ja, hoe je dat moet doen, dat... Daar weet ik niks van. Dan sta je bij voorbij het politiebureau. Oh ja. Hè, en dan, dat kan niet, hè? Ja, ik zie je al lachen. Maar ik probeer me dat even helemaal voor me te zien, hè? Ja.
Kan het nog meer in dit gebouw doen? Als alleen, dat wil ik inderdaad ook nog wel even onder de aandacht brengen. We hebben boven een hele fijne ruimte. Dat is de schilderzolder. Daar vindt 1 groep schilderen plaats. Maar wat op dit moment ook goed begint te lopen is de ateliergroepen. Een ateliergroep, dat wil zeggen dat er mensen komen soms met groepjes die elkaar al langer kennen, al eerder geschilderd en getekend hebben, maar de docent niet meer per se nodig hebben. Maar het wel heel leuk vinden om samen op een bepaald moment in de week samen te komen en samen te schilderen, elkaars werk te bekijken, te beoordelen. Ja. En daar is ruimte en mogelijkheden zijn daarvoor. Nou, dan hebben we alles gehad. Dus je kunt hier radio en televisie maken. Ja. Je kunt keramiek doen, goudsmid smeden. We kunnen hier schilderen en tekenen ook. Ja, ook tekenen. Dat is vaak een combi. Ja, want tekenen schilderen en tekenen is de basis van het schilderen ook. Kunnen we, en dan hebben we nog de jeugdcursussen. Wat zeg je? De jeugdcursus. Jeugdcursus? Tel me. Zaterdagmorgen. En, dat is een leuk groepje met kinderen die onder leiding van Corina Smits vorig jaar gestart zijn. En die doen het heel leuk en heel goed. Ja. Nou heb ik hier mensen aan tafel zitten die het al heel lang doen. Ja? 40 jaar, 40 jaar, 30 zo'n beetje, 25, 30. Nou, jij bent een jonkie. Ja, 20 jaar. Ja, net een beetje. Maar af en toe maak je iets en dan valt het goed uit en dan denk ik, wow, dat is wel leuk. Ja. Nee hoor, grapje. Heel mooi werk. Maar nooit de drang gehad om zelf zo'n training te geven? Nee, dat is toch weer even heel anders, hè? Nee, maar dan zou je bij wijze van spreken nog meer groepen kunnen doen. En dan, als zij dan zeggen, ik ga een cursus geven, dan komt er in ieder geval weer een plekje vrij. Ja, wij hebben de opleiding niet, hè. Het is toch een speciale opleiding. Oké. Is dat een speciale opleiding? Ja. Oh, dus niet dat ervaring en dan... Nou, theoretisch zou het kunnen hoor. Er zijn ook wel mensen die dat doen. Zo, ja. Maar het is ook wel een beetje wat, wie zei dat? Ja, Jos zei dat geloof ik, dat het willen overbrengen van datgene wat je zelf weet, is ook een vak. Hè, omdat, Daar weten we alles van. Hetzelfde geldt als je het op televisie iets duidelijk moet maken, dat is ook precies een vak. En ik ga jullie nu duidelijk maken dat we al meer dan een half uur aan het praten zijn. Okay. Ja, zo snel gaat dat. Jan, zo snel gaat dat. We gaan dus afronden. We hebben de open dag gehad. Hartstikke leuk. Daar zijn mensen enthousiast geworden. Denk nou niet, het zit vol. Ik ga me niet opgeven. Neem vooral contact op. Hè, als je toch deel wil nemen aan een cursus. Maar dat kan ook voor goudsmid, dat kan ook voor andere dingen. Neem contact op met de Bandelthof. Cursuscentrum de Bandelthof. Ga naar de site. En dan kun je kijken wat er allemaal te doen is. Hebben we nog exposities gauw voor de boeg dit jaar? Nou, wat we regelmatig doen is bij het Open Atelier in Echt, bij de pannenfabriek. Daar wordt ook vaak werk getoond wat ook hier gemaakt wordt. Dus kom vooral daar naartoe om te kijken wat er te zien is. En daarna doe je gewoon boodschappen bij een hele goede sponsor van ons. En je kunt tegenwoordig ook ijs eten. Heel klein ijswinkeltje. Ja. Sorry, ja. Nou, we gaan beginnen.